Goeiedag. Goeiedag. Wat met je gebeuren? Wij zijn van hier. Van hier? Ja. Mijn vrienden zijn wat je met wanden winnen. Weet ik met wanden weer? Tuger uit Heli. Tuger uit Heli. Raar woord. En de oren zijn net zo klein. Maar die zit vol stiekels, die berbers. Ik ben verder uit het werk. Wat heilt die in? Borkerij West in Gerkskleester. En daar zit nou de zon op. En heb je hier een mooi plakje voor? Ja, vind ik al. Er was wel een schaduwkant. Maar toen weer heen gegaan, toen dat we ergens in de buurt van Augustusting. In 2001. En toen kreeg de vrouw in het laatste wat hier wat klachten. Nou, en toen is ze april daaropvolgend is overleden dus. Dus dan ga je, dan zou je het mooi gaan en dan komt dit heen. Onvoorspelbaar, hè? Ja. Ik ben wel een vriendin, maar het leven gaat daar wel even door de kap, hè? Dit is mijn buurman, die mij er ook in bij, hè? Ik wist wel dat het meer moest weer zoals mij. Een vrouw op een knippels voor die. Nou, dat ga je net vaak. Nee. Dit is een hele beste boorman van mij, hè? Je kwam hier even speciaal even langs fietsen. Leuk. Maar we hier nog even over de vriendin. Wat doe je zo al te jaren? Nou, het meeste is op vakantie, want daar houdt ze wat meer van dan mij. Maar verder, nou, ik ga wat bosgebied, ik even wat naar het brengen. Weekends ben ik wat om en om binnenwandelen. Die ene keer daar, de andere keer daar. Nou, dit is nou een. Nou krijgen we meer van die goede borden. Komen alle boorman nou del? Goedemorgen, houd erop. Praten. Ja, maar jou moet er eigenlijk even bij. Ik hoe net. Jo, ben ik een boorman? Ja, even verderop. Wat zei je? Even verderop. Ja. Heb je een soort contact onderling? Meneer een erge bom iets in de gaten houden. Nou, dat wordt een sociale controle. Vooral dat mensen gaat horen met een beetje controleren. Ja. En dan hoef je naar hinder te gaan, maar gewoon gedien wel op tijd hier. Zo. Nou, dat soort dingen. Ja, een beetje om naar te pleken. Ja. Maar dat ken je nog wel. Ja. Dat is toch een joviaal instelling. Dat is mooi. Ja, dat is mooi. Ja. Ja. Nog vlekken kaaien nog. Doei. Mijn gedien ben ik. Dat er net ook. Hij jet het er niet. Ja, dat is. Nee. Nou, je had je getroffen. Dat zou kwad schenken. Het zijn de kleine dingen dan net. Maak er wat van.